dat lijkt makkelijk, maar het moet wel goed gebeuren, hè? Ja, dat moet wel goed gebeuren, want het lijkt makkelijker misschien dan dat is, ja. Ja, je moet op de goede plek zitten en zo. Je moet op de goede plek zitten. Goede hoogte. Goede hoogte en ja, je moet ja, zitten en ja, de goede houding hebben. Hé, waar kom je vandaan? Wij komen uit België, uit de regio Zeeland, Dendermonde-Lokeren. Daar komen wij. Dit noem je toch Vlegeldorf? Vlegeldorf, ja. En daardoor ontstonden er op de diverse eilanden verschillende drachten. De een ontwikkelde zich wat anders dan de ander, sommige lijken nog op elkaar, sommige zijn totaal anders. Wij dragen de dracht niet meer dagelijks.
Philipsweg. Ja. Dus een echte kalfboerderij of wordt er nog meer verkocht? Er wordt op de boerderij zelf niks verkocht. Melk wordt opgehaald door de vrachtwagen en gaat naar een bedrijf Almatea toe. Daar komt de kaas vandaan.